Van een beetje eten wat lekkers maakt. Dat is wat wij deze hele week doen. En de gasten die nemen verrassingsingrediënten mee. En dan maak ik dan wat lekkers van maken. Maar dat judden wij zoals €10 voor jouw persoon. En dan het laatste grien en zoen. Want ja, het is een hier, dus we zitten vol goede voornemens. En Hester, want dat is onze gaststeward, die zal toch wel eens wat lekkers uit de tuin meenemen, hè? Die zal wel vol zitten, die tas, denk ik. Dat zou heel goed kennen, want op haar tuin groeit genoeg. En dat levert zij dan onder de voedselbank. En zij kan daar een heel soort huishoudings zoen van eten. Wat een fantastisch initiatief. Dacht ik. Ik hoop dat ze nog meer van zulke tuinen doen. Ja, want dan zou zoen, grien en betaalbaar eten een flinke stap dichterbij komen in Friesland. Nou, daar gingen we voor. Welkom bij Vooruitje maar Uitze. Hester van der Werf had altijd al een passie voor het verbouwen van groenten. Ze studeerde International Business and Language, werkte bij verschillende bedrijven en had nu haar eigen stichting De Kleine Boerderij oprichten. Ze verhuisde met haar gezin van Leeuwarden naar Jesterwoude en laat daar de tuin aan. Op de 1200 kantenmeter staat het vol met groenten zoals spinazie, venkel, kool, prooi, courgette. En de opbrengst gaat naar de voedselbank. De bedoeling is om meer tuin aan te lezen dat mensen zelfs plukken kunnen. De sociale pluktuin. Zoen eten en bekommoertje. Het is waaruit een grote verrassing hokker producten de gasten meenemen. Hij had nog wel een basisset van ingrediënten die te broeken mee. Die als kroen, kniflok, rijmen, nuutjes. Welkom bij u hier in de keuken, Hester. Dankjewel. Ja. Leuk om hier te zijn. Ja. Hester, Ja. wat haast van je mind aan? Je ziet het al een beetje, maar Ja, ik want zou dit, zeggen... dit is natuurlijk onmiskenbaar venkel. ja, dat Trouwens wel heel mooi om mij te garneren. ja. Moment suprême. Ik zet mij daar. Nou, wie zie je, hè? Nou, hoop ben je dat je er wat mee kan. er klaar voor? Komt-ie. Oh. Nou, Ruitse, wat just. Venkel? Ja. Dit is die kool. Die, hoe heet het hartstikke weer? Palmkool. Palmkool, ja. Cavallo Nero. Als palmjam. Ja. Prachtig. Prachtig, ja. Ziet er al Ja. heel mooi uit. Het is helemaal met roerbakken. Oké. Beetje selderij erbij. Selderij. Ja. Oké. Oh, je van eigen tuin, hè? Oh, Ja, bladerdeeg. ja, ja. Aha. En champignons. Oh, gooien. En we zien dit even bij elkaar. Wat een verrassing. Ik krijg een cadeautje. Ja? Ja, Sinterklaas. Succes, maar die is al lang fut. Nou, En we zien. Ja, venkel. mooie venkel. Anijs, hè? Ja. Heerlijk. Nou, die. Nog meer selderie. Oh, nou. Even nog palmkool. Nou, dat slinkt enorm, hè? Mooi pompoen. Pompoensje. Kaido. Voor wat kleur. Ja. Linzen. Bio. Alles is bio. Behalve de bladerdeeg. Die kon ik zo niet vinden. Maar Nee, verder nee, is nee. alles bio. En een peperkus. Die kom ik van in de tuin. Ja, die komen uit de kas. En dit behoeft een winstwaarschuwing. Want je weet nooit hoe scherp ze zijn. Sommige zijn totaal niet scherp. En andere zijn echt dodelijk. Dus het is een beetje... Dodelijk? Ja. Dit werd een hele gevaarlijke aflevering. Dus, Je moet dus, even proeven. had ik dit sasjeur, best wel vegan of vegetariër? Nee hoor. We eten wel vlees. Maar ik hou ook erg van om te koken zonder Je vlees. gaat natuurlijk helemaal binnen die eigen verhaal om. Ja. Want ja, dat stiet op het tuin, dat Ja. neem je mee. Ja. Dus ik wil nog even weten, maar die piepers. Hoe weet je nou, waarom keer je nou net weten als ze scherp binnen, ja of nee? Nou, dit zijn pepers van echt het laatste staartje van de zomer. Dus die hebben niet heel veel hitte gehad. En pepers worden scherper naarmate het warmer wordt en naarmate Oké. het droger is. Dus het kan zijn dat hij iets langer aan de plant zat, dat hij wel heet is. Maar het kan ook zijn dat het gewoon als paprika is. Dus het is... Nou, Hester, de daagt me wel uit, moet ik zeggen. ja? Ja, daar is me wel uit, maar dat is prima. Het culinaire molletje begint al te draaien. Dus ik denk even na. Heeft een eerste ingeving?
Nou, ik moet sowieso dit gebruiken natuurlijk. En je kan heel veel in. Dus dat scheelt. Hè? En daar kan ik wat met doen. Hier schur ik een salade, ergens iets van. Daar is die ik prima voor. Deze, ik kan leuk karwijzen, want die moest dus ritsen. Dus ik denk er even hoe naar. Denk dood maar even hoe naar. Want dit komt al hier, behalve het blik en dat bladerdeegstal van die eigen tuin. Ja, en behalve de komkommer. Die hebben we in de winkel gekocht. Maar ja, inderdaad, die komt van onze tuin. Want dit wie het eerste hier en dat wie gelijk een enorm succes. Ja. We hebben al 58 huishoudings van Itekin. Ja, nou wel meer zelfs. 60 tot 80 huishoudens van de lente tot en met de herfst hebben we groenten kunnen leveren voor een aantal avondmaaltijden gezond eten. Dus dat is geslaagd. Want dat lever je hem onder de voedselbank? Ja, deels leveren we aan de voedselbank. Dus elke donderdagochtend gingen we met een ploeg vrijwilligers de tuin op en dan gingen we het oogsten, schoonmaken en dan kwam de voedselbank om 11 uur kwam het ophalen. En vrijdagochtend kregen de cliënten het in hun pakket en s'avonds lag het op tafel. Dus dat aan de ene kant. En verder kwamen er ook mensen zelf oogsten. Dus dan wordt het ook een sociale pluktuin? Ja, klopt. En dit jaar zetten we daar vooral ook op in. Dus het idee dat mensen zelf hun groenten mogen oogsten. Dat ze hun kinderen meenemen. Dat ze zien hoe het verbouwd wordt, hoe het groeit. En dus ook veel dichter bij hun eten komen te staan. Want gaat het daarom? Want ook praat er vol passie hoor. Dit wist ik al heel lang, heel graag. Ja, aan de ene kant is het heel belangrijk dat de voedselbank er is. En dat mensen ook groenten in hun pakket krijgen. Want daar hebben de voedselbanken natuurlijk moeite mee. Om verse groenten in hun pakketten te krijgen. Ja, dus dat is heel belangrijk. Maar belangrijker is ook nog dat je mensen laat zien waar het vandaan komt. En waarom? Nou, stel je geeft bijvoorbeeld palmkool, dat doe je in een pakket en mensen krijgen dat en die denken, wat is dit? Wat moet ik hiermee? Als ze op de tuin komen, dan kan je het uitleggen, kan je het laten zien, laten proeven. Je geeft een receptje mee en je geeft ze ook echt de tools om er iets mee te doen. Okay. En misschien is het anders van, ik weet niet wat het is, dus... Ik neem het net mooi op. Nee, of ik geef het aan iemand anders. En dat is zonde, want het is zo lekker. Ja. Hey, we vregen de gasten alle dagen om in je maai te nemen, om voor eten te sieren. Waar heeft jou mijn naam? Lorraine heb ik meegenomen. En vertel, waar is Lorraine? Lorraine Westeneng is de initiatiefnemer van eigenlijk de eerste sociale voedseltuin in Friesland. Sociaal en Vitaal in Nieuwe-Horne. En daar is bij mij deze reis eigenlijk begonnen. Dat inspireerde jij om hetzelfde te doen? Ja. Ik las over hun en toen zijn we samen met de gemeente Oost-Stellingwerf daarheen geweest en hebben gekeken wat zij daar doen. En zij zorgen wekelijks voor 300 huishoudens. Dat 300 huishoudens die moeten rondkomen van een minimum, dat die toch gezond kunnen eten. En dat vond ik zo mooi. Dus toen dacht ik, dat wil ik ook in ons dorp. En dat is ook nodig in ons dorp. En eigenlijk is het helaas in heel Nederland nodig. Ja. Eerst even vregen wie nou, Ruitse Hesto al wat betocht? Voordat wij verder praten hoe de ik ben Safir. Eigenlijk is het wie het een inkoppertje, culinair. Want toen ik dit uitpakte, denk ik, die gaan we vullen. Ja. Dus wat gaan we maken? Ten eerste, de salade van komkommer, Miranda, troddenheld, siertjes eruit halen en dan snijden. Maiskiel, want hij is gewoon wasken, want dat hebben we al niet. De venkel even op heel tien snijden. Daar maak je een salade maken. Door lekker een beetje olijfolie terug, een hele beetje, misschien ook een beetje mayonaise. Ik zoek nog kennen. Straks blijven. Dan verdij de palmkool. Dat is echt heel vaak met Einhorn, hè. Ja. Geweldig, hè. Ja. Die moest dus scoren. Dat was daarin. Alle restjes, die oerbloeien, gaan alle keer in mijn bouillon. Want dat gebruik ik dan zeker deze keer. Want wat dan nog meer? De pompoen. Die ga ik in blokjes snijden. Die moet ik even heel licht sieren, dat ze een beetje beetgaar zijn. Dan is het lekker. Dan de champignons. Daar maak ik een saus van, maar natuurlijk de champignons erin. Dan hebben we de linzen. Die komen als vulling te garen met die pompoen. Hierin en de palmkool. Want die gaan we rierbakken, maar een beetje knoflook. Nou, dan heb ik gelukkig nog wat hulpmiddelen qua smaak, onder andere de knoflook. Maar ik eventjes nog wat kruiden erbij, dat het lekker pittig wordt. Pittig? Ja. We hebben die pepers. Hier, die doe ik er nog in natuurlijk. En ik zal je vertellen, ik verwerk een hele pieper erin, want het is een pittig
pittige aflevering van Vooruitjen Marijtse. Zeg je wat van? Oh ja, en dit, hè? Dit is vegan crème fraîche, riemme, zoiets. Kookroom. Dus dat is mooi voor de champignonsaus. Nou, Lekker. ik zou zeggen, on de slag. Ja, Ik had er zin in, hey. zeker. Nou, Komt heel het wordt, goed. wat Russisch roulette, maar die peper heb ik wel in de gaten. Het wordt heel spannend. Ja. Wie het een goed hier voor de tuin? Ja, absoluut. Terwijl we hebben natuurlijk best wel een hele droge periode gehad en toen een Ja. hele natte periode Ja. gehad. Maar ondanks dat was het, het was gewoon een heel goed eerste jaar. Het was vooral ook heel leuk. Want kies sterk de grientes op uit van wat dan... Je vond natuurlijk wel dat mensen er genoeg van eten kennen. Ja, het is wel de bedoeling dat je de hele tijd wat diversiteit kan aanbieden. Dus dat je ze niet maandenlang met alleen maar courgettes om de oren slaat. Nee. Oh, lekker, hè, courgette? Ja, al doen die het altijd heel goed. Dus ja, nee, van alles. Wel meer dan 80 soorten verbouwen we op de 80 tuin. soorten, echt Ja. weer? Ja. Jeetje. Ja, alleen als sla doen we 10 soorten sla. Dit soort groenten is ook niet heel doorsnee. Nee. Dus, ja. Want dit doet het ook het hele hier toch? Ja, dit zet je in de lente neer en eigenlijk die lente daarop. Dus het jaar later staat het er nog en dan komt het in bloei. En dat is ook een lust voor het oog. Dus dat zijn eigenlijk de eerste bloemen voor de bestuivers op de tuin. Dus die Ah, laten we altijd mooi. staan. Ja. Hey, en wat is er ook gebeuren op mensen? Nee, ik ben eigenlijk eens benieuwd hoe selecteer je op mensen komen maaien of net? Of... Nou, een heel deel gaat natuurlijk via de voedselbank. Dus de mensen van de voedselbank die krijgen een uitnodiging in hun pakket dat ze welkom zijn om groenten te komen oogsten. Naast wat ze al in het pakket krijgen. Door mensen dat ik? Of scam je mensen hun daar misschien ik wat voor? Nou, om bij ons op de tuin te komen bedoel je? Ja? Nee, dat is wel bijzonder. Want je hoort wel vaak dat mensen toch niet zo... dat het lastig is om de stap naar de voedselbank te maken. Ja. Maar de stap naar de tuin is eigenlijk een stuk kleiner. En dat merk je ook doordat mensen bijvoorbeeld hun kinderen meenemen. Als jij je ergens niet prettig voelt of je schaamt, dan neem je je kinderen niet mee. En dat doen ze bij ons wel. Het is gewoon ook een fijne plek om te zijn. Dus, Ja, lekker boeten. ja, Lekker in de Ja. frisse lucht. ja, precies. Ik kan me dat deze pompoen wat winterhoorn heeft. Want ik heb jij het maar de 10 kilo, maar daar komt net Ja, terug in. dat is wel dik, hè? Dat vind ik Kijk, altijd ja. lastig met pompoen altijd, om die dan goed te snijden. Maar, hey, en je willen dat er meer pluktuinen komen, hè? Ja, klopt. En eigenlijk, dat is gewoon nodig. Ja. Dus daar zijn we nu druk mee bezig. Maar om nog heel even terug te komen op je vraag wat je net vroeg van hoe selecteer je mensen? Want dat is wel heel belangrijk eigenlijk. Dus naast de voedselbank zijn er ook heel veel gezinnen die de stap naar de voedselbank niet durven maken, maar die wel in armoede leven. En ook die gezinnen zijn van harte welkom bij onze tuinen. En dat gaat bijvoorbeeld via Stichting Leergeld. Zo doen ze dat in Nieuwe-Horne. En via de gemeente kunnen mensen op de tuin komen. En dan hoeven ze verder ook niks te laten zien of te bewijzen, want dat doen ze al genoeg. Oké, Alleen stand dat is een is dat- bewuste keuze. Ja, dat is zeker een bewuste keuze, want je wil de drempel zo laag mogelijk houden. Dus Dit vind ik wel heel moeilijk, Ruud. Dat Ik is denk wel, maar hè? een theelepeltje van als dat makkelijker vies. Ja, is dat makkelijker? Heeft me nou weer een moeilijk Nee, ik denk, apparaat? een heel goed ding is dat. Maar ja, ik heb zo met die in nodig. Ja, Dus ik ben nog net zo vier. Ik doe Nee, mijn best. komt Ik wel doe goed. mijn best. dat is best wel een ervaren... ja, ik kan nog sneller hoor, maar ik dacht het moet Plukken. rustig aan. ja, Zo kan shit, het natuurlijk ook. hupsakee. Maar ze hebben zin hoe rap wat ze dat doet. Dat nog eens hier voor. Ja, shit. Dat is even zin. Toe, dat is even zin. Nou, dat gaan we hoor. Ben je er klaar voor? Hoppa. Ja, fantastisch. Hartstikke makkelijk. Oh. De pompoen. Ja, ik zei krijgen, ik probeer het maar de 10 kilo, maar dat lukt echt net. Dus moest ik gewoon even door de heldwand, de pitjes eruit en dan daarna snijden we die in mooie blokjes. En dat komt eigenlijk weer waarom in uw pakketje van korstdeeg, zeg ik dan. De pompoen die hebben we snijden. Die komt lekker even blancheren in het water. Ik heb een hele beetje zout op. Dan door het wel eventjes, ja, iets beter. Hoe is het met de salade? Ja, goed. Maar ik dacht, Kiwi, je kunt er venkelthee van maken, zie je of net? Dat is een Ja? goed idee. Lekker? Ja. Ja, dat is heerlijk. Maar ik wil ook een pitritjes de trocha. Oh, die trode salade ik nog. Troch de salade eventjes, ja. Ja, die ik nog uit. Dan doen we daar naast een beetje smaak, een beetje olie en een beetje jittek. Ja. En dan maak ik En eventjes... ik heb hier een bakplaatsje.
Zo. En dan pakken we zo'n korstdeegje en die snijden we even zo door de midden. En dan lezen we hem op het bakplaatsje. En hij kan 2 plakjes genoeg. Hè? Nou, het voordeel is, dit spul onttijd verschrikkelijk rap. Dus dat kan je dan gewoon direct weer veranderen in de koelkast. Even goed doen. Zo. Die aan die kant. En dan is het belangrijk om het nou even te strikken met ei. Zo stik een beetje bakpapier er nog onder kennen. Ongeveer de oven op een 210 graden, 200 is ik goed. En nou strikken met ei. En even om denken dat je net buiten de lijntjes kleuren. Wist niet hem dat? Nee. Want dit is, Vind ik zo dit leuk is juist. als er weer dus hier de ei er doorheen komt, dan komt het net meer omheen. Want dan Die smelt de randjes- ei. Die rand is haast vrij. Ja, nou, maar net vrij, maar net roerheen, dat het net vergrienen is maar. Ja. Oké. Nou, alleen ei gebruiken, net heel ei, want het kleurt het mooiste. Die gaan we bakken. En dan gaan we nog eventjes een ding doen. En dat is de palmkool even wokken. Nou, deze even droogje litten en dan straks nog een keer, 2 keer strikken. Mijn wok. Dan komt de knoflook bij. Eventjes U te varken. in het kentje. En dan heb ik een vorken. Sure, dit is ook een leuk trucje. Dan pak je even een vorken. En dan doe je even die knoflookje, die doe je erop. Doe een hele beetje olie erin. En dan riest maar die vorken. Terug die, dan krijg je een vleugje knoflook erin. Oh, Hierop. En niet te veel. Die gaat straks daarin, te garen, maar die pompoen en een heerlijke saus van champignons. En die vullen we daar nog een keer mee. Lekker. hoe betingst het? Hé? Ja, Ja. wij een bijsteen. Ja. Zij is het. Bij- Ik zou zeggen, Bij Kimmel de thee. ging je onder thee? Ja. Ik maak het even op. Wat leuk, hè? Want nou kennen je elkaar dus eigenlijk een ier. En hij heeft een heel stuk met elkaar te dwan. Daar is ik die business, international business achtergrond, eigen bedrijven. Kom er dingen van je nou echt te jaren? Of dat het past? Ja. Ja, onze drive denk ik allebei. Ja. Dat we allebei wel wat extra willen doen, zodat we de kloof eigenlijk verkleinen. Dat mensen, alle inwoners mee kunnen komen. Maar zoen en betelbaar, eten. Ja, Ja. ja, en dat we naar andere oplossingen moeten kijken dan dat we nu doen. Want we zien alleen maar dat de noodzaak steeds groter wordt. Ik denk dat we daar elkaar heel goed in kunnen Ja. vinden. Precies. En dan heb je gewoon ook echt wel wat aan de achtergrond van, nou ja, ik heb 15 jaar in het zakenleven gewerkt. En dat komt gewoon heel goed van pas om het ook Van de voor- grond te krijgen. nou ja, en voor het voetlicht te krijgen. Ja. Ja, dat denk ik wel. Ja, en we werken ook met die sociale voedseltuin. Is het heel erg belangrijk dat we en bedrijfsleven betrekken, maar ook overheden, zorgverzekeraars. Dus dat je het echt samen aanvliegt en dat je samen voor oplossingen gaat zorgen. En dat, dan helpt Ja. onze achtergrond gelukkig goed in. Ja. Het netwerk. Ja. Want je wil uitbreiden, hè? Want hoe werkt het een zwaarverzekerde hier in Mooi dan? Ja, we doen natuurlijk heel veel aan preventie. Dus zorgen dat mensen gezonder gaan Precies. eten. Maar Dat ook ze minder gauw ziek worden. ja, echt voor de lange termijn. Ook wat je net ook al zei, van er komen heel veel kinderen mee oogsten. Dus die groenten eten lekkerder gaan vinden. Nou, dat heeft natuurlijk hartstikke veel Jee. effect voor de lange termijn. Ja. Ja, en daar hebben zorgverzekeraars natuurlijk weer ook Profijt van. profijt Nou ja, van. bij Allier. Ja, Ja. precies. En dat is dus weer mooi dat ze ook mee participeren in dit soort projecten. Drinkt vaker venkelthee van eigen tuin? Ja. Proost. Ja. Ja, in de zomer natuurlijk, absoluut. Ja. En we drogen het zodat je het in de winter ook kan drinken. Lekker. Het is een hele lekkere anijse Ja, smaak, ja. hè? Heel licht, hè? Ja. Precies. Waarom was je zo blied van? Nou ja, het is bij mij al 15 jaar echt een passie om onze eigen groenten te verbouwen. En ook eigen vlees komt van ons erf. En ik zie gewoon wat het doet met je gezondheid, met de gezondheid van mijn gezin. En ik zie ook, jullie hebben ook enorm veel vrijwilligers die graag meehelpen op de tuin. We hebben nooit Ja. tekort aan vrijwilligers. Iedereen wordt gewoon heel blij van. En als nou Van zo'n een tuin. tip jou mooist, hoe je nou lokaal green
En zo'n eten kennis zonder de keuken uit te breken. Hoe je lokaal en Wat gezond is kan nou een eten. goede tip? Ja, nou inderdaad, überhaupt seizoensgebonden eten is gewoon heel gezond. Het is goedkoper en het is beschikbaar. Ik zou in de winter niet boontjes kopen bijvoorbeeld, want die worden uit Afrika ingevlogen. Maar juist de boerenkool, de palmkool en de venkel uit de regio. Dat kan gewoon. En dat is wat je lichaam nodig heeft in de winter. Ja. Hoeveel bisto, chef? Ik ben Hassavier, jongens. De palmkool gaat in de wok, maar de knoflook. En dat krijg ik als, ja, een beetje spinazie-achtig. Maar het is inderdaad zo, dit is typisch een seizoen. Heerlijk, lekker. Dus dat door ik heb even een champignonsje, maar een siepeltje. Heb ik eventjes omzetten. Daardoor gewoon de pompoen terug in. Dat wordt van mijn vulling. Dat komt er straks ook bij. En dan heb ik natuurlijk de linzen. Die doen we direct terug. En altijd een doseren, hè, want je weet er nooit van hoeveel erbij moet. Soms moet er iets meer bij. Ik zeg ze altijd, er kan nog wat bij, maar er kan niet meer uit. Dus dit mengen we mooi zo terug. Nou hebben we al een hele lekkere vulling, hè. Ondertussen ga ik het korstdeeg mooi in de oven steen. En dat met mooi goudbruin bakken. Lekker knapperig. Die houden we gewoon een beetje warm. Nou, de palmkool. En dan elkaar nog even die champignonsaus maken en dan is het weer Safir. Nou, maar je kiezen. Welke zullen we nemen? En dan weten we, want dit is roulette, hè? Dit is de peperroulette, hè? Dus, welke zullen de pittigste wezen? ik denk die. Echt? Ja. Ja, die zou zeggen de rode. Ja. Maar dit is een gele soort. Die worden niet rood. En die waren wel echt... Ja. Ja, ik hou wel van pittig. Maar... Gaan we voor pittig of iets van medium? Nee, dan geef je voor pit. Ja. Ja. Ja? Ah, ja. Dan is dit hem. Proost even. Wel even proeven, hè? Ja. Ja, Jimmik. Als er niks in zit, dan is... Ik ga de champignonsaus maken. Die is van een siepeltje. Maar dat knoflookkentje, dat ried ik er nog een beetje terug. En dat hele pittige peperke erin. Ja, ze zal het proeven. En dan die champignons natuurlijk erin. En dan eventjes omzetten, afblussen, maar die remmen. En dan nog eventjes de staafmixer er terug. Dan riest me helemaal glad. En dan is de saus klaar. Dan hebben we natuurlijk onze prachtige korstdeegdinkjes. Die hebben we nu helemaal klaar. Mooi bakt op 210 graden. Perfect knapperig. Mijn vulling is klaar. En dan snijden we nog eventjes van deze selderie. Want die komt nog heel even door die saus in. Hè. Deze. Dan snijden we die. Mooi fijn snijden. Die komt terug de champignonsaus in. En dan vullen we dat met die heerlijke vulling. En het fantastische sausje. Ik zou zeggen, aan tafel. Dit zucht er fantastisch uit. Of net? En Wauw. dan voor, Oh, super. en eigenlijk kan ik nog wel 2 erbij, maar ik denk dat ik over 8 mensen heb. Wauw. Prachtig. En nog geen €10. Wat binnen de plan van 2024 voor dit nieuwe jaar? Ja, wij hebben eigenlijk best wel grootse plannen. Ja. Want we vinden eigenlijk dat elke gemeente wel een sociale zelfhulpstuin verdient en nodig heeft ook. Dus we Vooral zijn dat, bezig ja. om de plannen voor Friesland verder uit te rollen. En in ieder geval concreet op stapel staat dat we 3 nieuwe tuinen willen gaan starten de komende jaren. En dat komt ook echt omdat we merken dat hier in Friesland ook de wil is om die problemen op te lossen. En ook echt met elkaar. Dus we spreken met heel veel bedrijven, overheden die enthousiast zijn. De zorgverzekeraar die instapt. En daarmee kunnen we dit ook echt mogelijk maken. En kunnen we richting 5 tuinen gaan over een aantal jaar. Wauw. Nou, dat is een prachtige plan, toch? Geweldig. Van hier. Ja, prima. En dan wij eigenlijk een beetje, hebben wij een primeurke. Ja, zeker. Wij hebben de primeur. Tuurlijk. Nou, en Dohi is dit er net van maken. Nou, wel zoiets, maar ik had gedacht dat je meer Indiaanse samosa's van die hapjes zou maken. Maar het is een beetje de Hollandse variant, Frans, ik weet het niet. Maar het ziet er fantastisch uit.
Beetje reisachtig. Ja, hè? Ja. En dan is dit goed. Dus Toch? we zeggen, Zeker weten. lekker eten. En tinkerom, we binnen morgen weer voor een nagelnije aflevering voor Ritje maar Rijtse. Lekker eten. Iets smakelijk. Smakelijk. Oh.